Donkere wolken hier achter mij. En dus kans op rein en weer te sneeuw. Zo'n speeltje is het joen en vannacht ik. De verwachting. Joen en vannacht. Ja, nog altijd een bewolkt waar. Rein, maar ik weer te sneeuw. En die weer te sneeuwkans is het grust in het oostelijke pad van de provincie. Daar ik een temperatuur om het bij de 1 of de 2 graden in. In het westen van de provincie rint die temperatuur nog wat verder op. Vooral ik al in het watergebied. Maar daar kan eerst ik nog wel weer te sneeuw vallen. En dus kom ik maar de kans op gladens. De wind zie ik het letter. Ja, vannacht vooral het zuidwesten op. En wordt dan matig en vrij krachtig. Zetten we terug naar morgen, dan wordt het morgen maar eerst bewolking. In het oostelijke pad van de provincie nog wat rein. Verder is het al gauw droeg, maar net helemaal, want dan kom ik nog een paar buien achterom. De zinnen er eens even bij en de temperatuur 6 tot 8 graden. De wind uit het noordwesten waait, krachtig onthut in het kust- en watergebied. Waasje, toosje en vreed binnen de donkere dagen van Christ. Dus bewolking, meest bewolkt, hier en daar bewolkt. Soms rein, lichte rein, maar ik flinke droege perioden. En het meest droege waren dan op toosje en vreed. En de temperaturen rennen op naar zo'n 9 graden op toosje en vreed. En het zou plakken, ik 10 graden werken. We moeten morgen maar weer even in het Christwaasje in.